Hey allemaal, ik heb weer een nieuwe video voor jullie. Maar eerst moet ik even wat mededelingen doen. Even denken. Als eerste over de KikoWin actie. Die komt dit weekend, dus vandaag of morgen, online op mijn Instagram. Dus de winnaar zet ik op mijn Instagram account, want ik wil geen hele aparte video daarover maken. Ik had het al op Instagram vermeld en ook al in reacties onder video's als dat goed is. Maar ik zeg het hierbij nogmaals. De uitslag komt dus op mijn Instagram account te staan. En ik zal mijn profiel even openbaar zetten voor de mensen die geen Instagram-account hebben. Maar ik zou het natuurlijk wel heel erg leuk vinden als je me daar ook wil volgen. Als je wel een account hebt, want ik plaats echt best wel vaak dingen, handige dingen, persoonlijke dingen over mijn kanaal, over mezelf. Best wel leuk, denk ik. Ja. Oké, ik zit even op een andere setting. Ik probeer de achtergrond wazig te maken, maar ik weet gewoon nog even niet hoe dat moet. Dus mensen die daar gevoelig voor zijn, sorry. Ik kan er eventjes niks aan doen. Daarbij nog iets. Ik heb een nieuwe banner. En die is gemaakt door een meisje. En op Instagram heet ze Mimietje. Ik weet dat ze Michelle heet. En ze heeft ook een YouTube kanaal. Dus ik dacht, het is wel heel erg leuk als ik haar kanaal eventjes noem in deze video. Want ze heeft zo'n leuke banner voor mij gemaakt. Dus dit is haar YouTube kanaal. Die staat nu in beeld. Dus het zou heel erg lief zijn als jullie daar eventjes op willen kijken. En misschien ook willen abonneren. En super grappig, want ik kwam haar deze week tegen in Almere met een vriendinnetje, Amaira. Zij heeft ook een YouTube kanaal, zal ik ook wel eventjes hier neerzetten. En ik kwam ze dus tegen in de Primark, terwijl ik heel gehaast eventjes in 10 minuutjes wat ging terugbrengen. Totaal onverwacht, dus super toevallig. Heel erg leuk. Oké, ik moet niet te veel praten. Ik heb een Action shoplog voor jullie. Ik ga best wel vaak naar de Action en altijd wil ik een shoplog opnemen, maar dan denk ik van... Ja, wat is het eigenlijk saai om dit allemaal te laten zien? En dat dacht ik nu eigenlijk weer, maar toch wil ik het een keertje doen om te kijken of jullie het leuk vinden. Ik ga er gewoon eventjes snel doorheen, want dat is denk ik het leukste. Het is niet heel interessant om er heel veel over te vertellen. Als eerste kocht ik parkietvoer. Ik heb die niet meer, want ik heb hem al leeg gegooid in een bus. Maar dat voer kost €1,29 en het is heel erg basic. Maar het is echt super fijn als je parkietjes hebt. Is het echt heel goedkoop, maar het is gewoon echt prima voer. Ook als je naar de achterkant kijkt wat erin zit, is het echt goed. En dat vul ik dan aan met wat eivoer van de echte dierenwinkel. En heb je gewoon topvoer. Dus voor €1,29 en dat is een kilogram. Daarbij kocht ik voor 79 cent echt mijn favoriete balpennen. Dus jullie die misschien wel kennen, dat zijn deze van Bic. De Soft Feel Click Grip pennen. Ik weet niet, ze zijn in ieder geval heel erg chill. Dus 80 cent voor 3 pennen. Deze pennen, als je ze niet kent, zijn het wel echt hele goede pennen. Dus ik zou ze zeker gaan kopen. Voor €1,79 kocht ik deze plank. Cooking is love, you can taste. Dat vind ik wel een hele tekst die... Dat vind ik wel echt een tekst waar ik het mee eens ben. Cooking is love, you can taste. Ik vond hem gewoon heel erg leuk. Ja, ik kan hem... Misschien is hij bedoeld om op te hangen, maar ik ga hem gewoon gebruiken als... Plank voor kaasjes of dat soort dingetjes. Nou, omdat ik tegenwoordig best wel vaak pakketjes moet versturen voor winacties... heb ik wat... doosjes gekocht om even uit te proberen. Als eerste kocht ik voor €1, voor 99 cent. Deze twee dozen. En die kunnen, als het goed is, nog door de brievenbus. Ja, deze kunnen door de brievenbus. En dat zijn dus van die hele lange, dunne dozen. Die leek me wel heel erg handig. Ik weet niet of het goedkoop is. 50 cent per doos. Ik vond het best wel prijzig nog. Ik heb ook nog deze enveloppen. Dat zijn gewoon van die luchtkussen enveloppen. Dit zijn er 5 voor 90 cent. En dan, wow, vind ik deze eigenlijk best wel duur. Want deze zijn veel leuker. Het zijn verschillende formaten en dat zijn er 4 voor €1. Ja, wel duurder dus. Maar 2 A4 en 2 A5. En daar heb ik ook de hoesjes van Victoria's Secret mee verzonden. Dus ja, ik vind ze wel heel erg handig. Ik ben wel benieuwd of het nou voordelig is of niet eigenlijk. En voor €1,80 kocht ik deze onderzetters. Homemade with love. Ik vind het wel leuk, want het is een beetje zo'n pallet effect, weet je wel? Zo'n waar bouwvakkers mee werken. Ja, als je weet wat ik bedoel. Dat vind ik super leuk. Dus €1,80 voor 4 onderzetters. Dan kocht ik ook voor €1,80 dit kattenkussen voor op de vensterbank. Met van die nopjes erop. En dit kan je lekker zo op je vensterbank leggen. En dan kan Noah dus hier lekker op liggen. En die moet ik nog eventjes naar Ruben brengen. Super schattig. Leuk kleurtje. Ja. Ook kocht ik voor €1 deze memo blaadjes. Gewoon van die sticky dingetjes. Voor 55 cent kocht ik 10 scheermesjes. Echt hele simpele. Tegenwoordig heb ik maar iets van, nou, ik vind het wel prima om gewoon van dit soort simpele te hebben. Maar met 2, hoe noem je dat, scheerbladen. Maar ja, ik bedoel, het kost helemaal niks. Het is gewoon handig. En voor 40 cent kocht ik deze. Ik dacht, dit is wel handig voor in mijn tas als ik ineens YouTube-ideetjes heb of zo. Er staat op tape note en ik weet niet of er lijntjes in zitten. Even kijken. Nee, het is gewoon helemaal wit. Dus gewoon een leuk boekje. Ja, 40 cent. Ook kocht ik dit bakje, coins. En ik heb heel vaak losse muntjes.
En heb ik daar zo'n tafeltje staan. En dan vind ik het heel erg handig om daar zo'n bakje op te zetten. Ik heb het nu gewoon op een soort dienblad liggen. Maar dan dit bakje, daar doe ik dan gewoon mijn muntjes in. En eigenlijk, het is niet echt een spaarpot. Het is gewoon echt zodat je, als je een keertje muntgeld nodig hebt, dat je dat dan hebt. En het loopt op zich ook best wel op als je er niet te veel aan zit. Dus dat vind ik wel gewoon leuk. En die was 1 euro. En dan heb ik ook, om wel echt te sparen, Small Money for Big Dreams. Deze vond ik echt heel erg tof. Deze was 1,80. En hier kan je dus je geld in doen. En hieronder zou je het eruit kunnen halen. En ik vind hem ook best wel mooi. Hij past heel goed in mijn interieur. Dus dat zit dan helemaal vol met geld. En dat vind ik wel heel erg leuk. Dus ik moet even kijken, ja, welke van die twee ik eigenlijk ga gebruiken. Misschien doe ik gewoon hier meer euro's in en zo. En hier echt van die 10 centjes. Dat je uiteindelijk best wel veel hebt of zo. Zoiets. Ook kocht ik voor 1,50 deze 2016 agenda. Deze leek me heel erg handig voor school. Een stage. Want het is een beetje een grote. En het is echt zo'n, wat ik spuug lelijk vind. Echt zo'n zakelijke agenda. Maar hier kan ik heel erg goed vanaf volgend jaar, als ik alleen voor de klas sta per januari, kan ik dan heel erg goed hier al mijn lessen en zo in opschrijven. Dus dat vond ik heel erg handig. En echt niet mijn smaak. Dit weet dat heel veel meiden dit wel heel erg mooi vinden. Voor mij is het echt niks. Maar ja, het is gewoon overzichtelijk, zakelijk. En dat is gewoon eventjes handig voor mij. Ook kocht ik voor 1,40 deze Colgate tandenborstels. Ik ben met tandenborstels tegenwoordig ook niet meer zo van, ze moeten goed zijn. Ik vind het gewoon prima, ook als er mensen blijven slapen. Of voor Rup, of reserve, of voor mijn poriën, wat dan ook. Voor 1,40 3 tandenborstels, hartstikke handig. En dan voor 1,30 ook weer mijn favoriete tandpasta van Colgate. En dit is die zo'n gelachtige, die heb je ook in het groen en het wit. En hier zit een dopje er vast aan vast. Ja, die zit er aan vast. Dus daardoor raak ik niet dat knopje kwijt. En daardoor droogt het niet uit. Dus ik ben echt super blij met een dop op de tandenborstel. Op de tandpasta draaien. En voor 2 euro kocht ik ook 18 Da Vinci potloden. En het zijn echt top quality pencils met een soft point. Dus volgens mij zijn het hele goede potloden. En hier ben ik heel erg benieuwd naar. Niet dat ik het echt super erg nodig heb. Maar het zag er gewoon zo duur en chic uit. En toen dacht ik, leuk! Mijn moeder gaat, als ze dit ziet, echt gek worden. Ze haat dit soort video's. En ze haat de action en zo. Ja, ze zien er best wel professional uit. Cool. Ze zullen vast wel goed zijn. Ik vind wel echt met potlood het heel belangrijk dat ze goed zijn. En ik kocht ink erasers. Die ken ik van vroeger. Voor vulpen. Maar volgens mij kun je er ook mee schrijven, toch? Ja. Dit is dan de vulpen. Zo'n blauwe. En hier kan je dan mee weghalen. En ik dacht, dat is handig voor mijn toetsen, want dan moet ik van die bolletjes inkleuren. En als je dat dan fout doet, moet je het helemaal opnieuw doen. En ook al je gegevens moet je met bolletjes en zo. Dus dat is super vervelend om opnieuw te doen. Dat zijn er 5 voor 70 cent. En ja, ik wist helemaal niet meer dat dat nog bestond eigenlijk. Ook kocht ik voor 1,50 deze hele geweldige kerstballen van echt glas. Ik vind ze echt, oh nee, batterij leeg. Oh. Ik vind ze echt super schattig. Ik heb zo'n nep kerstboompje, dus daar gaan deze zeker in. Echt heel erg leuk. En voor 1 euro kocht ik ook dit doucherekje. Ik heb er al 1, maar die zijn echt super handig. En het is een goede kwaliteit, weet ik. Dus hier kan ik nog wat shampootjes en dingetjes in kwijt. Ook vind ik het handig op mijn stage om stickers te hebben om aan de kinderen te geven. Om te belonen, zeg maar. Ik vond ze niet super leuk, maar ze waren 40 cent per stuk. En ze hadden niets anders en ik wilde dat nou eenmaal eventjes. Dus ja. Hier heb ik er een beetje uitgehaald. Dat zijn deze stickers. En ook voor 1 euro per stuk kocht ik nog 2 lampjes. Die zijn daar ook super handig. Bij de Big Bazaar kocht ik deze kledinghangers. En toen kwam ik erachter dat je die ook bij de Action hebt. Zit in deze verpakking. Ze zijn wel stof. En ze zijn echt heel erg handig. Ze zijn super dun. Dus ze nemen heel weinig ruimte in. Ik kan serieus 2 keer meer kleding kwijt dan bij mijn houten kledinghangers van de IKEA. En de kleding blijft heel erg mooi hangen. En ze zijn maar 2,50 voor 10 stuks. Dus echt een aanrader. Ziet er super chic uit. Ik zal wel eventjes laten zien hoe het er bij mij uitziet. Met een beeld. Dit zijn de hangers. Ze zijn best wel vaak uitverkocht. Maar ik raad je echt aan om er naar op zoek te gaan bij Big Bazaar of Action. Want je ziet gewoon hoe dicht je alles op elkaar kunt krijgen. Ze zijn echt ideaal. En het ziet er toch super chic uit. En ik heb nu nog gewoon veel meer ruimte over. En ik heb er ook meer bij gehangen dan eerst. Ik wil er nog meer, maar ze waren op helaas. Maar dit zijn ze dus. Dan is er ook nog iets wat ik een tijdje terug al bij de Action heb gekocht, maar toch nog even wilde laten zien. Ik heb hem nog niet getest, maar dat was deze koptelefoon. En volgens mij was hij echt maar 3 euro of zo. Dus ja, ik vond hem best wel leuk en ik denk ik laat die ook eventjes zien. En dan was dit al mijn shoplog. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Laat me eventjes weten of jullie een Action shoplog interessant vinden. Of dat je inderdaad ook denkt van, oh, nou, dat boeit me niet zo heel erg veel. Ja, let me know. Doe even de duimpjes omhoog als je deze video leuk vond. En vergeet niet te abonneren voor meer van dit soort video's. Ik zie jullie volgende week zaterdag weer om 9 uur. Bedankt voor het kijken. Doei doei!